Uw eerste gasten zitten aan tafel. Dat zijn Pieter Norbruis en Anne Lammert-Venema. Anne Lammert-Venema moest ik zeggen ook, hè? Ja, klopt. Ja, dat is OA, maar goed. Beide van Airshooting Burgum. Welkom. Anne Lammert is schutter. Ja, Zo heb ik je verteld. En Pieter Norbruis is vliesjevaarzitter en alles wat erbij heeft, ook, hè? Jazeker. Ja, welkom. We hebben je uitnodigen, want je mag binnenkort en je hebt een tijd, daar komen we haast even op. Maar laten we eerst beginnen met wat is dan airshooting. Iedereen die luistert in wel eens Burgum hier, het kon aan de rechterkant, als het vanuit Kattenbak komt, zien dat in het pand van een voormalige makelaar, Ja, kijk maar. Kingma, zie je het er, Ja. daar zie je het niet meer in. Daar zit En daar stier het ik op volgens mij. Ja. Dan airshooting. Kun je kort uitlezen van wat is dat precies? De namen en wat is airshooting? Edan, dat komt van de beide oprichters, dat ben Jan en Edwin. Oké. Die had Sijzielin, ben die hier in Burgum begonnen met een shitvereniging. Wij shitten dus op de Olympische, het is een Olympische sport wat we doen. Dus het is, wij zitten op 10 meter. 10 meter luchtschieten met geweer. En 10 meter pistool. En ja, dat doen we op kaartjes. En dan is het de sport om, nou ja, zo vol mogelijk punten. Vaak mogelijk in de roos. Ja, zo vol mogelijk in de roos. Ja, Ja. ja. Anne Lammert, dat bent schutter, zou ik me vertellen dit. Dat, hoe best door je wijk om? Want je kerst allerlei sporten kiezen. Lichamelijke sporten. En dit is echt iets totaal wat oors. Ja, wie kwam het zien op Facebook. En toen ben ik daar bij mijn heid heen gegaan. En toen dachten we van, nou, misschien is dit wel wat. Ja. En zo staat er een beetje steeds meer bij kwam. Ja. Maar hoe lang doet het dan? Sinds februari 2 jaar. 2 jaar. Ja. En best ik op vooruitgang? Ja, zeker. Ja? Ja, En waar zie je het mee? mijn pistool. Okay. En is dat best dan ik boon op een pistool? Of zei het van nou, ik begin mijn pistool en ik kan letter een geweer of ik trek wel om of allebei? Nou ja, het maakt het eigenlijk niks uit. Was het, nou ja, de was eerst leert om mijn geweer. En als dat niks is, dan kist naar mijn pistool zitten gaan. Ja. En waar zit je in mij? Mijn luchtdruk. Ja, maar wat komt eruit? Oh, een kogeltje van leert. Dus wij vroeger thuis in de tuin met de buskaarten. Zitten je hem nou, dat is in feite hetzelfde, toch? Ja, 4,5 millimeter. En binnen dezelfde kogeltjes als de knikbuksjes die in Timbroek, ja. Ja, ben je er nou wel trouwens? Daar zit ik me hard. Ja, zeker. Er is nog een hele grote club die shit met dat spul. Gewoon de huis, tuin en keukenscheuters. En wat wij doen is, wij shitten met gecomprimeerde lucht. Dus wij hebben doekflessen. En daar vullen wij onze luchtcilinders mee. En dan hoeven we het spul net te spannen. Hoeven we alleen maar een licht knapkoer te halen. Een kogeltje erin. En minimale inspanning. Ja, Ja. maximaal resultaat. Ja. Dat is het idee ongeveer. Ja, eigenlijk wel, ja. Maar toen zei je het al, je maakt een baan die professioneel is. Die aan alle maten voldoet. Ja. Want het is een Olympische sport, zei je. Ja. Dus je maakt ambitie. Ja, zeker. We hadden een bepaalde groep schutters die echt in training binnen, die echt regelmatig wedstrijden zitten. We zijn aansluiten bij de KNSA. Binnen de KNSA had een ranking. En de eerste, nou, soms 50 en soms 30 in bepaalde klassen, die kregen op een gegeven moment in mei, juni kreeg die uitnodiging van de Nederlandse kampioenschappen. Dus we zijn eigenlijk elke keer ook wel vertegenwoordigd op de NK in Arnhem. Ja. En hoe goed ben je? Heel goed. Ja, maar ben je er al kampioen? Ja, zeker. Daar rennen we wat Nederlandse kampioen rond bij u. Dus ja. Absoluut. Ja. En dat is een streven natuurlijk ik, om een keer mij te doen met de Olympische Spelen, nog net dan. Ja, maar dan mag het nog wel... Ja? Dan moet er nog wel wat gebeuren. Ja, dan moet wel een stip aan de horizon, of net? De stip eerder, de locatie eerder, de mogelijkheden ben er dus goed die bij waren. En dan is dat... Ja, dat bij de mogelijkheden uiteraard. Even naar de locatie. Ik zei al, je zit eerst in het gebouw van de makelaar. Nou, maar daar is een opleveren, dat gaat eraan, neem ik om. Dat wordt sloopt, ja. Dat wordt sloopt. Dus daar schrik je van, want je zit daar nog maar correct, net zo heel lang, 2 jaar, nee, langer. Nee, je zit Nee, 6. Nou, 6 hier. En dan maak je maar door. Ja, maar die voor meestal wel bekend dat het ooit in de vlakte ging en zoeken. Okay. Hè? Maar het is alleen nog nou gaat het wat harder dan we dachten. Ja. En ja, toen hebben we ben denk ik hier oorleren om het ziekje geweest om een geschikte locatie. Nou ja, die hebben we dus voor nou in een wat melkfabriek. Ja. Maar win je een boon om Burgum? Dat je hem zijn van, we willen per se in Burgum? Net echt boel, maar iedereen komt wel roen om Burgum bij. Dus Burgum weer wel de meest geschikte locatie. Dat wel.
Nou, en wat is het nog wel? Het is met de malfabriek, toch? Ja, we zitten nog in een melkfabriek. Vroeger weer daar de vlooienmarkt, de ingang van de vlooienmarkt. Dat hebben we helemaal verbouwd. Dat weer casco. En daar hebben we helemaal een prachtige locatie van maken. Ja. Heb je dat zelf hier? Hebben we alles in hetzelfde in, ja. In de Leiden, doe ik? Ja, ik had ook mijn hulp, ja, Ja. zeker. Ja. Wat is dat hier? Nou ja, schilderen en... Ja, dat dacht ik al. Ja, maar Want ik bedoel, maar je bent wel een club van dat Leiden... Ze zeggen, maar je bent een vereniging, of wat ben je? Vereniging, ja. Vereniging? Ja. Dus de Leiden, die wil ik vragen om mij te helpen, neem ik om. Ja, dat waar Ken die mij helpen, die mag helpen. Ja, hè? Maar ja. Nou ja, we ben maar financieel is het vrij lastig. Dus ja, het moet alleen maar beperkte middelen kleermaken worden. Dus ja, dat... Ja, Dat ja want je betaalt je contributie, neem ik gewoon. Ja. In de maand. Ik weet niet, hoeveel is dat? volgens mij €200. Per jaar. Ja. Ja. En wat krijg je ervoor waarom? En nou ja, dan kun je leuk zitten. Ja, Ja. ja. Nee, maar ik bedoel, hoe zelf niks om te schaffen. Hoe is die een pistool om te schaffen of een geweer om te schaffen? Dat is er al bij de vereniging? Ja, dat is er wel, dat kun je lenen. Maar als je wel echt zelf zitten, was er maar zelf een pistool of geweer keerpje. Oké, dat gaat de week. Ja, ik ga een eigen pistool, ja. Ja, maar wat kost zoiets? Nou ja, rond zo'n 150. Misschien dan wat hoger, €1000. Maar hing het ook van wat voor pistool als het helft dan. Ja, nou, dat was de beste. Natuurlijk, ja. Dat was niet even 1000. Nee, dat net, nee. Maar hij heeft mij maar betaald. Normaal maak je het doet. Maar dan had je zo'n pistool. Maar kerst dat lang mee? Of is het dan een paar maanden versleten? Hoe werkt dat? Nou ja, dat pistool kan wel lang mee. Ja. Maar zit er ook gradaties in? Er zijn van die begin mij wat eenvoudige pistool. En dan als ik wat gevorderd ben, dan pak ik een beter pistool. Wat gerichter zit. Of zit hij daar mis mee? Dat pistool liggen goed. Nou ja, er zit wel verschil in pistolen natuurlijk, ja. Ja, Ja, wat- de ene is beter dan de andere. Ja, en waar zit hem dat in? Ja, dat weet ik zo net. Wist u dat? Ja, meestal in de manier van aanstel. Het pistool wordt nooit beter dan de scutter. Dus als het naar het zitten keert, dan kun je nog zo'n nieuw pistool kopen. Dan raken ze nog niks. Nee. Dus scutter en pistool moet een beetje binnen wat passen. Maar het is vaak de manier van aanstellen, de kwaliteit van het materiaal. Zitten de meeste mensen mijn pistool of mijn geweer? Wat is... De gros zit mijn geweer bij u. Ja. Ja, Is dat onttrekkelijker of zo? Weet ik net. Ik hou die pistoolscherten, maar Ja. ja, een hele paar mensen vinden geweer mooi. Dus Ah, ja. ja. Goed. Stel je voor, ik wil lid worden van je gymclub. Wat mag ik dan doen? Mag ik me dan melden en wat gebeurt er dan? Ja, nou, ze komen meestal, meesten shirten die komen vaak 1 of 2 keer bij ons gewoon komen te zien. Die mij shirten, die leren we shirten. We leren ze wat de mogelijkheden binnen. Als ze een pistool of geweer shirten willen, nou, op een gegeven moment kunnen ze lid worden. En dan hebben we inderdaad, wat online moet zijn, we hebben clubwapens, we hebben een pistool, we hebben meerdere geweren. Die mij ze gewoon in het broeken. Nou ja, en dan van lieverlee jou is een training om het shirten onder de knibbel te krijgen. Waar mag je dan vandaan? Wat voor persoon mag je wezen om zo'n sport te doen? Ja, Liggen de opzet van als je high dogs doet, dan mag je lichamelijk sterk wezen. Enzovoort. Wat is er nou nodig voor deze sport? Ja, je moest je goed concentreren kennen. Je moest rustig wezen. En ja, dat is het eigenlijk wel zo'n beetje. Ja. Het is vooral rust. Dat is ook voor mij niet geschikt. Het is eigenlijk een van de weinige sporten waar elke vorm van beweging wordt afgestraft. Ja, dat is echt een heist. Ja. Ja. Nou, mooi. Veiligheid, hè, is dat ik een issue. Want de werk is mijn pistool en mijn geweer. Er komt een kogeltje uit. Dat kan gevaarlijk zijn. Ja. Als je een rug vooruit zit, nee, dat, hoe is zo'n dingje? Zo'n plaats. Naar het doel, naar de kaart. Naar de kaart. Of het draait hem om. Hey, hoe zit het met die? Dat ken niet. Nee, absoluut niet. Dat is, veiligheid is het blauwe wapens. Als het nou luchtdruk is op vuur, het blauwe wapens. Dus de pistool of geweer bloed altijd naar de kaart richten. Zodra ze bij die pistool of bij die wapen wijkost, komt er een rede veiligheidsvlag in. Dat iedereen weet dat het geweer of pistool leeg is.
En dan mag je er op een baan lezen bloeien. En nou ja, dat is het veilige verhaal. En dat leren ze gauw hoor. Er ben wel eens een die doet het net. En dan mag je tracteren op gebak voor de hele club. En dan, Oh, ja. ja. Nou, dan krijg ik wel eens een keer mijn opzet waar dan tegen je. Nou, nee, leven net. Nee. Maar goed, maar hoeveel leden heb je op het moment? Een 40. 40. 40 leden. Is dat genoeg om de boel draaiende te houden? Wat extra leden zo wel heel fijn Ja, werden. 40 keer 1200 euro, hebben dan de kosten eruit? Het zit erom. Ja. Het zit erom. Ja. Ja. Niks extra. Maar dit Nee, had- wie- dit had die geld kost natuurlijk, die verhoezing en het naar inrichten. Ja, dit had zeker heel kosten. Ja. Ja. Dus En de dat kas hadden is we- leeg. De kas is leeg, dus we ben op zoek naar sponsoren. Dus meestal een keer sponsoren je, nee, leden uiteraard. We hebben ook wel feestjes, dus shitclinics. Dus meesten die een jontje wat waar willen, dan kunnen ze bij ons komen, dan krijgen we een bakje koffie, wat lekkers. En we leren ze zitten. Oh ja, Dus zo'n bedrijfsuitje. een soort bedrijfsuitje, ja, Ja. dat doen we ook. Oké. Dus daar hebben we wat extra inkomsten mee. En hoeveel mee mensen kan je genereren. dan hebben? Want hoeveel banen heb je trouwens? Hoeveel mensen kan tegelijk zitten? 8. 8 banen. Dan Oké. kun je in principe 8 tegelijk zitten. Maar als we meestal uitlezen, maar dan doen we net alle banen vol. En dan houden we er wel even wat ruimte tussen. Dus een man is voor jou 5 is dan de max. Ja. En je hebt nog een kantine erbij, dus je hem een beetje niet kunt vangen. We gaan kantine, daar hebben we nog een hele mooie dartboer hingen. Dus Dus je bent helemaal je bent klaar voor de toekomst. we zijn helemaal klaar voor de takkomst. Ja, Ja. ja. We kunnen nog wedstrijden organiseren. Hè. De KNSA de baan keurt. Dus we zijn wedstrijdwaardig. Mooi. Dus ja. Nou, maar even naar de Ipendij, want je wil graag dat zien laten. Ik ben er hartstikke trots op. Er zit Ja. een hartstikke leuk filmpje, is er al maken. Er staat op een site van RTV NOF. Even naar heen en klik even, dan show me het even. Ik heb even zien van hoe het eruit ziet. Maar de 21e hebben we Ipendij. Wat gebeurt er dan? Wat kunnen mensen die erheen komen, wat zullen ze dan? Die kunnen uiteraard ons nieuwe gebouw zien. Onze kantine, die kunnen een bakje koffie krijgen. En die laten we zien wat nou de shitspot inhoudt. En die mijzelf even zitten de baan op. Even pruwen onder het geweer of Ja. pistool zitten. Ja. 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 Ze hebben er ook bij komen, denk ik. Nee, net op Ipendij. Daar gaan ze gewoon toch van, ik vind dat leuk. Ja, en toen ben ik erheen gegaan en toen dan zeiden ze van als je vaker komen was, dan is dat goed. En dan had ik me aangemeld en ben ik de shit leun. En wat is die ambitie? Hoe vier wordt het ook komen? Nou ja, wel op het NK. Ja? Ja, Nederlands kampioenschap, daar wil ik wel heen werken. En wanneer moet dat bij ze? Dit hier, Takamier? Nou ja, Hoe goed best al? Laat ik het even. wel goed, maar nog net, net goed genoeg, zeg maar nog. Oké. En maar hoe wist dat? Mag je er zelf voor aanmelden? Of mag je een bepaalde ranking mag je onvoldaan? Dat is daarheen een kerst? Ja, dan moest wel, hoe moet ik dat zeggen? Dan moest wel een bepaald... Zo zoveel punten. Ja, Ja, dan moest hij volle punten hebben Ja. om daar om mij te doen. oké. Die had je nog net. Nee, nog net. Oké. Nee, Nou ja, dat komt vast voor, denk ik. jawel. Mooi. Hey jongens, 21 maart, hoe laat? Van 10 tot 4 uur. Dus En, hoe daar- de hele dag ben we daar. En dan iedereen is van harte welkom. Oké. In de oude melkfabriek, even eromheen fietsen, de zonnebril, Ja. even erop fietsen en de rugzak. Ja. Dan wies maar goed, je bent op, je snapt ik, je wies de meisjes de Bijbel, toch? Oké. Pieter Norbruis en Anne Lammert Venema, dank voor je komst.